ga verlopen en dingen kopen. Wet ben ik besopen, mijn ogen rood doorlopen. Een potje klaverjassen, iets erbij te nessen. Oh, nou moet ik plassen. Ik kan er niet meer tegen, al die nette regen. Jongen of belegen, billetjes afvegen. Aandacht voor je benen, haren op je tenen. 2 + 3 is 7, mag ik van je lenen? Bring yourself,